Maar ondanks dit afwerklaagje is hier toch wat aan de hand. Je ziet hier lichtgroene plekjes en een beetje gaatjes. Deze baardtang heeft dus bronspest. Het erfgoed van Friesland bewaar je voor de eeuwigheid. Dat is de opdracht van het Fries Museum. En dat doen ze met het beheer van 210.659 items, of onderdelen van items, die het vertellen hoe dat erfgoed. Al die items binnen van us. Maar hoe pas je het best op al die schatten? In het collectiecentrum Friesland wordt een pad van de schatten van het Fries Museum bewaren. Onder de beste omstandigheden. Maar zo wie het vanzelfs net altijd. Zo, dankjewel. Zeker archeologische vindsten, eeuwenlang veilig in de groen, worden in boven de groen, maar het hier meer kwetsbaar. Het ziet er mooi uit. Het is al helemaal mooi ingepakt voor transport, zie ik. Er zitten in totaal 6 schatten in. Die zijn in de vikingtijd zijn die schatten begraven. En in een gegeven moment toen de terpen afgegraven werden in de eind 19e, begin 20e eeuw, toen heeft men dus die schatten weer gevonden. En dat is natuurlijk ontzettend spectaculair. En sindsdien zijn ze ook in het museum beland. Dit object is heel erg leuk. We denken altijd dat zowel Scandinavische mensen als Friese mensen dat die in de middeleeuwen een beetje smerig en vuil waren en dat ze geen vrolijke kleding droegen, maar dat is helemaal niet waar. Mensen in die tijd waren eigenlijk heel goed verzorgd. Van de Scandinaviërs weten we dat ook omdat daar ook bronnen over bekend zijn. Er wordt zelfs een verwijt geuit dat ze altijd zo'n mooi kapsel hadden en te dure kleding droegen. Nou, je kunt je voorstellen dat met name vrome christelijke monniken daar niet altijd even blij mee waren. En dat dat ook zo is geweest, dat blijkt wel uit bijvoorbeeld zo'n vondst van een oorlepel en een pincet, ook wel baardtang genoemd. Als je naar deze oorlepel kijkt, een collega die zei gekscherend van het is het wattenstaafje van de middeleeuwen. Daar kun je gewoon lekker je oorsmeer mee uit je oor halen. En als hipster van toen moest je natuurlijk ook je baard goed trimmen. Dus dat deed je dan met zo'n baardtang. Er zit hier dus groene aanslag op. Dat heet bronspest. Het is ook ongezond als je er overheen gaat en je ademt het in, dan komt het waarschijnlijk niet helemaal goed met je. Maar het is ook heel slecht voor het object zelf. Want als je dit laat zitten en je stabiliseert het niet, dan zal het object uiteindelijk uit elkaar vallen. En dat wil je natuurlijk niet. En daarom gaat deze oorlepel en het pincet die gaan daarom naar Maarssen toe. En dat gaan ze daar heel goed voor ons doen. Deze is dus eerder behandeld geweest. Er zit ook een glimmend laagje op. Maar ik zie ook dat hier allemaal lichtgroene plekjes op de bovenkant zitten. Deze baardtang heeft dus bronspest. Dat klinkt heftig. Dat is ook heftig. Bronspest, of bronsziekte wordt het ook wel genoemd, is een actief corrosieproces in het metaal. Wat wordt veroorzaakt door de zouten, de chloriden die daarin zitten. Dus het is ook echt een ziekte, een pest, die je onschadelijk moet maken. Wat is dit voor leuks? Het is een speerpunt. Die gaat ook naar Maarssen toe, want die moet ook geconserveerd worden. Het ijzer moet worden gestabiliseerd. Hoezo? Dit is ook geconstateerd dat hier toch wat corrosie was en dat het toch een behandeling nodig had omdat het stabiel moest blijven. Dus daarom gaat het nu die kant op. Dus je ziet, het is wel heel fragiel, dit puntje hier ook. Ja, dat breekt natuurlijk heel makkelijk af als je daar niks aan doet. Het heeft natuurlijk ook al jaren in de grond gezeten en met name dit soort metaal, dat is ook heel kwetsbaar. Hij komt in de tentoonstelling te liggen met een aantal andere speerpunten. En dat is omdat wij een hele bijzondere tekst hebben, een wetstekst, waarin staat beschreven hoe de Friezen zich verdedigden tegen de Vikingen. Dus als de Vikingen de Friese kusten kwamen plunderen. En daar staat in dat ze dat deden met 5 wapens, die verdediging. Namelijk het speren, met zwaarden,
de schilden, vorken, maar ook schoppen. Dus dingen die je normaal gebruikt om het land te bewerken. Nou ja, en door wat van die speren te laten zien die echt uit de vikingtijd dateren, dan krijgt de bezoeker natuurlijk ook een gevoel van hé, zo zat het dus in elkaar. Daarmee verdedigden de Friezen zich dus tegen die vikingen. Misschien is er wel een viking mee gedood. Nou, we hebben aceton geprobeerd om daarmee het glimmende, mysterieuze laagje te verwijderen. Dat heeft niet zoveel gedaan. Vandaar dat we nu overgestapt zijn op een ander oplosmiddel, in dit geval terpentijn, om te kijken of dat wel iets doet. En het blijkt dat inderdaad, het duurt even omdat de laag er al een tijd op zit en is uitgehard. Daarom kost het wat tijd. Dat het watje verkleurt. En ik kan zien dat het oppervlak wat minder glimmend wordt. Dus dat deze afwerklaag inderdaad oplost in terpentijn. En wat voor afwerklaag is het dan? Dat is dan lijnolie. Lijnolie is een methode die is gebruikt enkele tientallen jaren geleden. Wordt ook nog steeds wel gebruikt. En waarvan men dacht dat het een goede manier was om het oppervlak van het ijzer af te sluiten. Dat gebeurt ook. Maar de chloriden die in het ijzer zitten, die zitten er nog steeds. En die veroorzaken die schadelijke corrosie. Als we nu de lijnolielaag af hebben gehaald, gaan we het op onze eigen manier behandelen. Het is een methode die enige maanden duurt, die ervoor zorgt dat de chloriden uit het structuur van het ijzer worden gehaald, onschadelijk worden gemaakt en het metaal wel stabiel is. En als je nou niks doet aan deze speerpunt, wat gebeurt er dan? Nou, dat kan ik laten zien aan een ander voorwerp wat ik hier naast me heb liggen. Dit is een half hoefijzer. Niet uit Friesland, maar uit een ander project. Dan gebeurt er dus dit. Nou, hij heeft dus letterlijk een jasje uitgedaan. Mensen denken eigenlijk altijd dat vikingen per definitie Scandinaviërs zijn, maar eigenlijk is dat niet waar. Vikingen zijn eigenlijk een soort piraten en daar waren heel veel van Scandinaviërs. In de periode tussen 97 tot ongeveer 1066. Maar er waren ook Friezen die meegingen op vikingtocht, die dus eigenlijk piraat werden en meegingen om de boel te plunderen. En daarnaast waren er ook nog een heleboel Scandinaviërs die weliswaar handelden met bijvoorbeeld Friezen, maar helemaal niet deden aan piraterij. En dat zijn dus eigenlijk in die zin geen vikingen. Dus dat woord viking, dat wordt eigenlijk tegenwoordig best wel verkeerd gebruikt. En ook in de tentoonstellingen, dan laten wij ook die nuance daarin zien. Dat je dus eigenlijk, dat er ook heel veel vreedzaam contact met Scandinavië was. Dus een van de munten zit nu in de BTA, de benzotriazol, waarmee we de bronspest gaan uitschakelen. En die behandeling voeren we uit onder vacuüm. Daarom gaat het potje met daarin de oplossing en de munt in deze vacuümklok. Waarom vacuüm? Metaal is niet één geheel, maar heeft allemaal kleine kanaaltjes, kleine gaatjes. En die behandeling tegen bronspest werkt het beste als die vloeistof zo diep mogelijk in het metaal kan komen. En daarom voeren we deze behandeling uit onder vacuüm. Deze behandeling duurt 24 tot 48 uur. Daarna halen we de munten uit de vacuümklok en spoelen we ze nog na, zodat alle niet gereageerde chemicaliën eruit zijn. Zodat je ze ook weer gewoon vast zou kunnen pakken? Ja. Hé, maar er zit nog wel steeds groen op. Dat klopt. De behandeling verandert de kleur van de corrosie niet. De chloriden zijn nu uitgeschakeld, maar die zitten er nog steeds, maar ze doen niets meer. De corrosie gaan we straks onder de microscoop nog een keer goed nalopen, waardoor de kleur ook verdwijnt. Dus dat duurt best lang voordat ze weer in het museum tentoongesteld kunnen worden, hè? Ja, klopt. Pas in het najaar. Ja. Hoe leuk is het om elke dag weer te werken met hele bijzondere vondsten, met schatten eigenlijk? Dat is geweldig leuk. Iedere dag is anders. De voorwerpen zijn anders. Waar ze vandaan komen is iedere keer weer anders. En dit zijn muntschatten, maar voor ons is eigenlijk iedere archeologische en historische vondst een schat. Toen ik zag hoe groot hij was, toen dacht ik wel van, zou die wel in de garage passen? Ja. En dus het enige wat je dan kan doen is kijken of het past.
Dus toen heb ik hem, je kunt hem best zelf, als je de bomen optilt, dan kun je ermee rijden. Ja. Dus toen heb ik hem hier in de garage gereden.